Ja, dat heb ik ook wel eens gehad. Dat je uren op zoek bent naar een bepaald dier bijvoorbeeld en dat het gewoon niet lukt. Of andersom, dat je zomaar op pad gaat en dat je opeens totaal verrast wordt. Op 10 gemeten bijvoorbeeld waren we op zoek naar de roodhalsvuut. Nou, over de roodhalsvuut later meer. Maar we kwamen toen plotseling terecht midden in een bloedstollend zwanengevecht. Dat is natuurlijk niks bijzonders, die knobbelzwanen. Maar die zaten vroeger, broeden die hier gewoon niet. Oh, kijk, kijk. Oh, kijk nou toch, joh. Kijk, die slaan met die vleugels, hè. Nou, Dag zeg, kijk eens. Hup, nog een keer, kijk. Wat een knallen krijgt hij, zeg, jeutje. En die blijft toch aanvallen, maar die krijgt... Goh. Hij blijft aanvallen. Wat een klapper, zeg. Nou, dan komt die andere met die kuikens er nog eens bij. Waarom gaat hij er nou op af? Ja, die wil ook mee vechten natuurlijk. Hij heeft hem in de houtgreep nu, hè? Ja, Zou hij hem dan proberen te verdrinken? nou, hij duwt wel zijn kop heel de tijd onder water. Kijk, daar komt de andere er ook Misschien bij. is dat het mannetje van die. Is toch ook een beetje... Oh, hij ontsnapt, of niet? Ja. Ja. Ja, ik zou maar maken dat je wegkomt. Ja, goh. Oh, dan gaat hij achter die ander aan. Dan gaat hij achter dat vrouwtje Ja, aan. ja. En die andere die knijpt er tussenuit, zie je? Die Ja. gaat rechts gaat hij weg. Dan zal het misschien een mannetje zijn dat dat gezin aanvalt of zo. Ja, ja. Ja, want daar zwemt ook een vrouwtje met kuikens. Zie je het? Oh, dan zijn het misschien 2 families die Ja. dicht bij elkaar Ja. komen. Het is Ik allemaal denk maar... dat dit de grens zo is, zie je het? Dit zal dan het mannetje Ja, zijn van die? ja, en die was toch de sterkste. Oh. Nou, wat heftig hè, om dat zo te zien. Zo. Hij zo. werd echt bijna verzopen. Ja. Nou, dat is ook natuur natuurlijk, hè? Ja, dat je daar zomaar bovenop staat. Ja. Ja, ze trekken zich van ons niks aan.